doe ik hier eigenlijk? Doe ik hier eigenlijk? Wat doe ik hier eigenlijk? Kostbare jaren van mijn leven verspillen. Les leren zonder verder te evalueren. Schone bergen, oké, maar met mij gaat bergaf. Beter zweeg voor een einde. Ik zet me. Ik zie back off. Ieder tandje dat ik bies tegen me is direct plomberen. Platte band voor bezenders. Ik ga wat de voeten verder, tjonge. Nog trager. Toen moderne. Zielige zever dat ik hier zeg. Ik heb 6 vilo en ik wandel amper. Kan brieven uit de dozen of koeien uit de gracht. Ja zo, maar de koe niet in een doos past. En papier in water wordt nat. Met mijn worm en ik podia veroverd en ik steltes heb gevuld met de nodige anekdotes en ik onderbroken, like reclames zonder kansen voor op de wc te gaan. Ik heb pagina's heb gezogen. Dat klinkt intellectueler dan bier tegen mijn lever slaan. Ik heb erten opengebroken en straten naar succes, mijn eigen tuin omgeleid en resultaten verwet. Voor een weg dat anders was, maar daarom niet correct. Terzijds zeg maar niet ter zake doende zaken geterd op je zerk. Of was het op de min? Pff, ik weet niet. Vraag is voor Jeannette. Wat doe ik hier eigenlijk? Veel te weinig werk, veel te vele bladen, veel te vele pijs en veel te weinig graad. Want sommige dingen veranderen wel en het toch naar een beter mens kan je vervalen. Maar mijn oude mechanismes moet ik niet vervangen met niksen. Dus ik zeg, ik weet niet. Maar zwegen is nooit mijn ding geweest. Behalve ongedwongen wel een oren bewegen door de lucht en het teen van de krekels dat kraken op weg naar de Schouwburg. En hun plekje prepareren voor een goed concert te geven en de laatste zonnestraal die in de blaars de nacht is strelen. Dat verdient mijn stilte. En dat maakt het waard voor mij, voor de Duitse kelte, nog even uit te staan. Zonder groot effort en al het wonderbaarlijke te voelen, echt te voelen. Van hel naar hemel op aarde.